Goeiedag, beste Licata Tevini, kijker. U bent weer van de partij, wij zijn weer van de partij en vandaag ga ik u een specialeke presenteren, zoals ze dat in het mooi Nederlands zeggen. Wat ga ik u presenteren? Wat kan er zo speciaal zijn dat ik u laat proeven? Wel, de wijn van vandaag is een nieuwe wijn, nieuw in het gamma van Licata. En niet alleen nieuw in het gamma van Licata, dat is al één reden om een wijn wat speciaal te noemen voor ons, maar ook omdat het een wijn is uit een absoluut onbekende wijnregio, of een regio die voor wijnbouw absoluut niet bekend is. En het is een aparte druif. Dus drie redenen. Waar zitten we? Meer bepaald in Calabrië. Calabrië, even situeren binnen de laars van Italië. Calabrië is het gedeelte van Italië waar de tenen van de laars zijn. Dus het volledige laatste stukje van de laars dat naar Sicilië toewijst. En Calabrië, je werd al gezegd, qua wijnbouw is het eigenlijk, laat mij maar eerlijk zeggen, geen vette. De meeste mensen die Calabrië wel kennen, die zullen dan Calabrië eerder kennen op gebied van culinaire specialiteiten. Wie kent er bijvoorbeeld niet, de laatste 10 jaar enorm bekend geworden, de pesto calabrese. Iedereen kent de pesto genovese, de groene pesto, heel bekend met basilicum. Daarnaast is er nu de laatste jaren een ander alternatief, heel bekend geworden, de calabrese pesto. De rood-oranje-achtige pesto, gemaakt van rode paprika's, peperkes en kaas. Heel bekend. En Calabrië is daarnaast ook uiteraard binnen Italië, maar ook zelfs buiten Italië, bekend voor al de mooie citrusvruchten. Dus ze hebben een enorme plantage van citrusvruchten. Maar op wijngebied stelt Calabrië, stelde Calabrië niet veel voor, tot recent. En de dag van vandaag zijn ze eigenlijk nog altijd bezig met een enorme inhaalbeweging ten opzichte van de andere regio's binnen Italië. Maar binnen Calabrië is er nogthans één domein, het domein dat we vandaag presenteren, nieuw in ons gamma, dat er eigenlijk met kop en schouders tussenuit steekt. En dat is het domein Librandi. Librandi, een van de weinige domeinen in Calabrië die al een enorme geschiedenis heeft in zaken de wijnbouw, dus voldoende ervaring. En Librandi heeft een mooi uitgebreid gamma. Ze maken, als ik mij niet vergis, ergens een 5-6 verschillende wijnen. Allemaal heel mooi, maar het moet gezegd zijn, eerlijkheidshalve, allemaal stuk voor stuk eigenlijk wel een beetje, rariteiten ga ik het niet noemen, maar toch wel curieuze wijnen. Ook de wijn die ik u vandaag laat proeven, de Duca San Felice. Van waar komt die wijn? Even kort situeren binnen Calabrië. Als je dus het gedeelte hebt van de laars, dus de tenen, heb je aan de oostelijke zijde van Calabrië een kleine uitstulping en daar ligt het plaatje Ciro. En rond Ciro, daar bevinden zich min of meer de beste gebieden om aan wijnbouw te doen. En Librandi komt dus uit dat gedeelte van Calabrië. Nu, hoe zit het op het gebied van druivenras in Calabrië? Wel, daar gaan we dus de rariteitenkant op. Calabrië heeft een paar typische eigen autochtone druivenrassen die je buiten Calabrië nergens aantreft. En de nummer 1 druif binnen die rariteiten is de Gallopo-druif. U heeft er waarschijnlijk nooit van gehoord, wel menig wijnliefhebber heeft er nog nooit van gehoord. Want er wordt enkel binnen Calabrië wijn van gemaakt en er wordt tot de dag van vandaag relatief weinig wijn van geëxporteerd. Naast de Gallopo-druif heb je ook nog het kleinere broertje van de Gallopo, heet de Malioco, lijkt er fameus op. En die twee druivenrassen gaan heel vaak geblend worden. Maar enkel in zeldzame gevallen gaat de Gallopo-druif in feite sterk genoeg zijn om als cepagewijn, dus solo, gevinifieerd te worden. En dit is het geval hier bij deze wijn, de Duca San Felice. 100% Gallopo. En het speciale aan die wijn is dat het is een superiore reserva, wat op zich allemaal niet zoveel betekent. Maar dan zou je verwachten dat het een druivenras is, enfin, een wijn is beter gezegd, die toch enige houtlager heeft gehad. Wel, nog een specialeke aan deze wijn is dat de wijn geen hout heeft gezien. Vrij speciaal, hè? Ik hoor u wel denken.
De enige wijn die de meeste mensen kennen die geen hout heeft gezien, dat is in Frankrijk de Beaujolais. Maar verwacht u absoluut niet aan de doorsnee kenmerken die je nu in je hoofd heeft. Het is inderdaad een wijn, de Calliopo is een druivenras die weinig heeft met enorm veel fruit, maar ook met een mooie structuur. Je ziet wel, als je de wijn in je glas giet, ik weet niet of het voor u duidelijk is, Calliopo heeft naast een heel aparte smaak ook de rare eigenschap dat het een druif is met een nogthans dikke schil, maar als je die gaat vinifiëren, geeft die heel weinig kleur af. Zoals je duidelijk kan zien hier, het is een hele, heel lichte, robijnrode kleur. Je kan het eigenlijk een klein beetje vergelijken qua kleur met sommige wijnen die gemaakt worden van de Nerello-druif. Herinner u de Nerello Mascalese? Filipje die we ettelijke weken geleden hebben uitgezonden. Daar krijg je datzelfde effect. Een heel lichte, heldere, robijnrode kleur. Ondanks de dikke schil bij de Calliopo. Het moeilijke aan Calliopo, en vandaar dat er zo weinig wijnbouwers erin slagen om een heel mooie wijn te maken met Calliopo, buiten die brandy, het moeilijke is dat de Calliopo-druif relatief gemakkelijk te hoge suikerwaardes haalt, waardoor dat je echt confituurachtige wijnen krijgt, en relatief gemakkelijk oxideert. Dus waardoor dat je plompe wijnen krijgt met te weinig frisheid. Maar Librandi slaagt er wonderwel in om er toch echt hele mooie wijnen mee te maken. In de neus kan ik je vertellen, de geur die je krijgt in de neus is een bepaald soort fruitigheid gemengd met kruidigheid die voor de meeste mensen iets compleet nieuw zal zijn. Je kan het, eerlijkheidshalve, met weinig vergelijken binnen Italië. Het is echt een wijn waarin de geur de bessen eruit springen, gaande van aalbesjes tot dan weer wat iets aardbeiachtig tot framboosachtig, allemaal op het rode fruit gespoeld. Heel, heel rijp fruit. Doet bijna denken aan, zonder de wijn plat te noemen, want dat is hij absoluut niet. Het gaat naar vruchtenconfituur in de neus, met dan een bepaalde soort kruidigheid. En die mix van die kruidigheid en de rode vruchten geeft het speciale karakter van de Calliopo-druif weer. Ook in de mond krijg je die rare combinatie. Enerzijds zeg je hersenen, het is een fruitgedreven wijn, wat zeker aanwezig is. Hè? Je proeft de fruitintensiteit van de Calliopo, maar tegelijkertijd krijg je daarna een opstoot van kruidigheid. En in tweede instantie zou je denken, nee, de wijn is eerder gestoeld op zijn kruiden. En je voelt dat die twee voortdurend verweven zijn en eigenlijk een mooie balans vormen. En het mooie aan deze wijn is, zeker als je ooit zo de kans hebt om andere Calliopo's te drinken, dat de wijn, enerzijds naast die balans van kruid en fruiden, toch altijd een mooie spanning heeft, van begin tot einde, en nog voldoende zuur in heeft om het geheel interessant te blijven houden. En absoluut niet plat, wat helaas niet van alle wijnen die gemaakt zijn van Calliopo kan gezegd worden. Heel mooie wijn. We zitten hier qua prijs, moet ik even kijken, rond de €12, €11,98. Voor diegenen die binnen Italië platgetreden traden willen, paden willen verlaten en iets nieuw proberen en nieuwsgierig zijn naar een volledig nieuwe ontdekking, probeer het. De wijn van Librandi, Duca San Felice, gemaakt van de Calliopo-druif en u zal versteld staan. Gezondheid!